In deze vierde en laatste aflevering ga ik werken met een product van de Plus van de slagerij Blond Argentin, entrecote. Het mooie van dit product is dat het in Nederland gefokt is en ruimte verkrijgen is bij de Plus. We gaan dit product verwerken, in dit geval met een grillpan, maar u kunt het natuurlijk thuis ook in deze tijd van het jaar heel mooi verwerken op de barbecue. Wat er op dit moment veel bij de Plus te verkrijgen is, zijn verschillende soorten kruiden. Tijm, roosmarijn. We hebben straks ook nog wat basilicum nodig en in dit geval ook weer salie. Dit wordt allemaal fijn gehakt en wrijven we dadelijk het vlees mee in. De hoeveelheid aan vlees wat we nodig hebben is ruim 4 ons. Voor 4 personen is dit altijd genoeg. We snijden dit een keer door midden, zodat het dadelijk in de grillpan beter te verwerken is. Wat we in deze aflevering ook duidelijk laten zien is de techniek van de oven, die we op 65 graden straks instellen, waar we het vlees in te rusten leggen. Dat wil zeggen, als we het vlees dadelijk gegrild hebben en de juiste gaarheid heeft bereikt, kunnen we het in de oven leggen. We kunnen op 65 graden laten we de oven staan. We kunnen allerlei andere doeleinden daarna nog gaan doen voor het maken van de rest van de maaltijd. Maar het vlees slaat niet door. Het zal dus altijd dezelfde structuur en temperatuur houden zoals wij dat graag willen hebben. We halen de blaadjes, in dit geval in deze vorm wat steeltjesachtig, halen we vanaf. De uiteinden zelfs bewaren we nog, want dat laten we dadelijk, leggen we dat mooi op het vlees mee in de oven. Dit doen we met de roosmarijn, die al mooie geur afgeeft. We doen dit ook met de tijm. En inderdaad doen we dat hetzelfde met de salie. Het is kenmerkend aan een beetje de fluweelachtige structuur, gevoelstextuur van het product. We hakken het middelgrof, zodat je dadelijk goed laat verwerken. Om het aroma nog iets te versterken, voegen we toe wat grillkruiden van de Plus. Wat ik nog kan vertellen over de kruiden is dat je het natuurlijk altijd als je een pakje koopt, dat er het een en ander overblijft. Het wil niet zeggen dat we het daarna ook niet meer kunnen gebruiken. Als je de roosmarijn, de tijm, in een klein beetje zilverfolie draait of een stukje keukenrol een beetje nat maakt, kun je het in de koelkast neerleggen en kun je het na een week zo nog gebruiken. Dus wat dat betreft, er zit altijd wat te veel in zo'n pakje, maar je kunt het altijd weer hergebruiken. Ja. Om te voorkomen dat het vlees op het einde van de bereiding taai is of droog wordt, is het verstandig om het vlees een 3 kwartier tot een half uur tot een 3 kwartier uit de koelkast te houden, zodat die enigszins op kamertemperatuur is. Dit zorgt ervoor dat op het einde het vlees minder stug en taai is. Een handige tip is, hoe gaar is het vlees? Dat kunnen we namelijk op een makkelijke manier controleren. Als u zegt we willen het vlees medium, houdt u de hand zo en de duim daar tegenaan. Als u op de muis drukt, dan voelt u de dikte. Als het vlees zo aanvoelt tijdens het bakken, is het medium. Dit is doorbakken en dit is helemaal rood. Dat zie je hier ook weer terug. De pan is nou heet genoeg. We beginnen met het grillen van het vlees. Voor zo'n groot stuk vlees moet je toch ongeveer tellen op een minuut of 5 aan beide zijden. Dit bereiken we door in eerste instantie op een hoge temperatuur het licht te schroeien en een mooi ruitelementje erop te branden. Daarna zetten we de temperatuur wat lager en laten we het nog wat nagaren. Het mooie aan dit stuk vlees is dat het rundvlees vol eiwitten en proteïnen zit, die we dagelijks gewoon nodig hebben voor te kunnen functioneren. De entrecote is een topproduct om mee te werken. Dat proef je, maar daar betaal je dan ook iets meer voor. Ik voel nog even aan het product als het de juiste gaarheid heeft. Ik wil hem namelijk een beetje rosé houden. En als ik dat inderdaad zo doe, dan voel ik aan het vlees dat het nu zover is. We gaan het overleggen op een overschaal. De overgebleven kruiden die we hebben, kunnen we er enigszins wat opleggen. En trekt nog wat dadelijk in de oven nog wat mee van de smaak. We gieten er een klein beetje olijfolie voorheen. De olijfolie zorgt ervoor dat het vlees ook dadelijk in de oven nog wat meer intrekt in het vocht en zorgt voor een lekkere smaak. Het is nu klaar om in de oven te zetten. Ik heb de oven op 65 graden voorverwarmd, daar laten we het gewoon nog op staan. Nu het vlees in de oven zit,
hebben we mooi de tijd even om het volgende gerecht in te maken, namelijk het aardappelgerecht. Dit maken we zover dat het ook in de oven kan en we weer tijd hebben voor het volgende, de tomaten. We hebben krielaardappeltjes van de Plus. Deze snijden we in plakjes. En je hebt voor één zo'n zakje genoeg voor 4 personen. 250 gram. Nadat we ze gesneden hebben, gaan we ze wassen en doen we ze in een ovenschaal. In dit geval een mooi ouderwets pannetje uit grootmoederstijd. Voor deze bereiding is het niet zo belangrijk hoe dik of minder dik de plakjes zijn. Nadat we ze gesneden hebben, wassen we de aardappelen even. Dan mochten er nog wat zandresten in zijn, zijn ze in elk geval daarna weg. Nadat we de aardappels gewassen hebben, kunnen we verder met de ui. Deze gaan we gewoon schoonmaken en vervolgens in uienringen snijden. Bij de Plus hebben ze mooie dobbelsteentjes al voor ons vooruit gemaakt van spek. Die hebben we nodig voor het uitbakken. Die kunnen we gewoon in een droge pan doen. Het heeft vet van zichzelf en komt zo meteen ook even los. Het feit dat we het even van tevoren voorbakken heeft te maken dat we het flink wat vocht laten verliezen. Dat kan verdampen. Want mocht het vocht allemaal in ons product komen, wordt het wat dun en wat waterig. Het uitbakken van het spek zal plusminus 3 tot 4 minuten duren. We zien dadelijk het vocht uit het spek komen en daarna zien we het ook langzaam verdampen. Als het weer droog is, voegen we de ui eraan toe. In de tussentijd maken we nog een knoflookje. Knoflook is natuurlijk een ideaal product wat natuurlijk goed past bij een barbecue. We zien dat de spek mooi in het verkleuren is en het vocht al langzaam verdwenen is. We gaan hier nou de uien aan toevoegen. Ook wat we hier aan toe gaan voegen is een klein beetje roosmarijn. Dit verhoogt de smaak en past ook straks weer mooi bij het vlees. Zodat we straks er een mooie binding met elkaar heeft. Tussentijd doen we de aardappelen die we net gewassen hebben in de ovenschaal. We hebben een keuze gemaakt tussen alle kazen, maar de Roquefort past bij dit gerecht het mooist. De zouten die ook in de Roquefort zitten ook kun je ook terugvinden in het spek. Daardoor hoeven we het gerecht verder niet te zouten en verder ook geen peper aan toe te voegen. We nemen een mooi stukje Roquefort. Die heeft oorspronkelijk natuurlijk uit Frankrijk. We verkruimelen deze mooi over het aardappelen. Dit is ongeveer een 150 gram. Hou je nou niet van zulke sterke kaas, pak dan een andere roomkaas die er bij de Plus is. Die kunnen we ook daar natuurlijk voor gebruiken. Het spek heeft een mooi krokant laagje gekregen, de uien zijn mooi glazig. Het product is nou goed om over de aardappelen te gieten. We voegen aan ons gerecht wat verse slagroom toe. Dit gaat zo meteen in de oven koken. Het kookt wat in, geven enigszins binding. Het gaat zich binden namelijk ook met de kaas en de zetmeel wat uit de aardappel komt. Het aardappelgerecht is nu zover om in de oven geplaatst te worden. Het vlees heeft zijn tijd nu gerust. We gaan dat er eerst uithalen en we wikkelen het nog even voor de warmte te behouden in de aluminiumfolie. We kunnen natuurlijk thuis het gerecht ook andersom maken. Eerst de aardappelen en dan het vlees. We rollen het op als een klein pakketje en leggen het terug in de schaal. Ik heb van het vlees 2 mooie pakketjes gemaakt en we kunnen nu verder met het volgende, namelijk de tomaatjes. Wat past er nu beter bij een gerecht rond deze tijd van het jaar als een mooi zoet tomaatje. We gaan dit tomaatje bereiden met de kruiden die we ook bij het vlees hebben gebruikt. En we gaan het daarna heel even in een hete oven laten bijkomen. Een soort grilltomaatje wordt het dan. We halen ze uit de verpakking. En we snijden ze van onder even in. Dat doen we omdat als het in de oven komt, zoveel druk op de tomaat komt te staan dat ze zou ontploffen. Door er een kruisje in te maken is de druk van het velletje iets minder en daardoor blijft de tomaat mooi in zijn geheel. We proberen zoveel mogelijk de tomaatjes in de steel te laten. Het is straks met het op het bord doen heel makkelijk, maar het ziet ook wat dat betreft leuk uit. Hoe creëren we een mooi huwelijk met een tomaat? Namelijk het toevoegen van basilicum. Basilicum past ideaal bij tomaat en geeft een mooie zomers tint aan het geheel. We snijden de basilicum, die al lekker voor zichzelf al geurt, snijden we heel grof.
Van de overgebleven kruiden hebben we wat gehakt en strooien we over de tomaten heen. Zeker wat we natuurlijk niet vergeten is wat olijfolie. We voegen de olijfolie toe natuurlijk vanwege de smaak. Het hecht natuurlijk ook de kruiden iets beter aan het product. En dadelijk in het geheel is het een heel mooi huwelijk. Als laatste wat ik toevoeg is ook waar ik mee ben begonnen bij het vlees. Een klein beetje grillkruiden. De tomaten zijn nu zover om even in de oven gezet te worden. Dit doen we in een warme oven, net zoals het aardappelen, op 185 graden. Plus minus 2 à 3 minuten. Vlak voordat we het geheel gaan opdienen. We gaan beginnen met het opmaken van het bord. Het vlees heeft mooi liggen te rusten, dat zien we zo meteen ook aan het vlees terug. We nemen dat uit de folie, kruiden gaan er vanaf. Het vlees heeft van nature een bepaalde loop, een bepaalde draad. We zullen even laten zien wat ik daarmee bedoel. De draad loopt nog een beetje zo. Dan gaan we dus tegen de draad in snijden. Vlees is mooi rood. Vervolgens gaan we verder met de tomaatjes. Nemen van de kruiden waar we het over hadden. Nemen we mooi mee en gieten we dat nog een klein beetje over de tomaat heen. Als laatste gaan we wat aardappels bij doen. Zo, we zullen Guido eens vragen wat voor wijn dat we bij schenken. Nou Jan, ik heb nu een lokale held meegenomen. Deze wijn die promoten wij vaker in onze winkel. Het is de Château de la Horte, komt uit Zuid-Frankrijk. Het is een wijn die komt van de wijngaarden aan de Portenellestraat. Het is echt een kruidige wijn, past heerlijk bij de stevige smaken van het vlees en van de tomaten en van de gebakken spek. Ik denk echt een winnaar. Keurig, we gaan het straks proberen.